Boller en de Knub is eigenlijk een dorpsquiz, zoals bijna alle kernen van Pil en Maas deze ondertussen wel hebben. Voor ons is het de derde editie dat wij weer deze quiz organiseren. Derde editie al met hetzelfde team en wij hebben er weer, mag ik zelf zeggen, iets moois van gemaakt. Het thema is, zoals achter mij te zien is, Let's Get Famous. Alle mensen kwamen in mooie gala outfits naar Shiwa toe. Wij hebben weer een heel groot aantal opdrachten verspreid over heel Baarlo voor jong en oud georganiseerd. En daarnaast hebben ze ook allemaal hun boek net mogen ophalen nadat ze minimaal 50 sterretjes hebben moeten tellen als startopdracht. Iedereen is super enthousiast aan de slag gegaan en als wij nu al kijken naar de creativiteit, de creaties die ze hebben met het komen in gala outfits, dan gaat het vandaag zeker weer een hele leuke editie worden. En we kijken uit naar vandaag.